je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De Beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hallo allemaal, mijn naam is Iris, ik ben Beweegcoach en vandaag heb ik een aantal challenges voor je. Voor die challenges heb je nodig een bal, een hoop sokken en een hoop wc-papier. Yes, let's go! Challenge 1. Bij challenge 1 krijg je 1 minuut de tijd om een zo hoog mogelijke toren te maken van wc-rol. Maar je mag maar 1 hand gebruiken. Ik ga eens even kijken hoe het mij lukt. 3, 2, 1. Oké, we gaan eens even stellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 rollen. Ik ben benieuwd of jij het beter kan. Challenge 2. Bij challenge 2 gaan we proberen om zo vaak mogelijk met de bal te stuiten. Nu klinkt dat niet zo moeilijk, maar je gaat het proberen om het zo vaak mogelijk binnen 30 seconden te doen. Ik ga nu beginnen. 3, 2, 1, ja! Oké. Ik ben benieuwd. Challenge 3. Bij challenge 3 pak je wc-rol van de toren die je net hebt opgestoken. Haal het papiertje aan de voorkant al even los. En je gebruikt dadelijk 1 hand. Wat we namelijk gaan doen, we gaan proberen om de wc-rol zo snel mogelijk helemaal leeg te krijgen met 1 hand binnen de kortste tijd. Ik ga nu beginnen. 3, 2, 1, start! Oké, en stop! De tijd. 25 seconden. Ik ben benieuwd hoe snel dat jullie het kunnen. Succes! Challenge 4. Voor de laatste challenge heb je een aantal sokken nodig. Ik heb ze hier op de grond gelegd, zodat ik dadelijk lekker kan gaan zitten en mijn ding kan doen. Want je doet namelijk 1 schoen uit en je gaat proberen om aan die voet zoveel mogelijk sokken te krijgen binnen 1 minuut. Eens zien of het me gaat lukken. 3, 2, 1, ja! Oké, deze telt natuurlijk niet mee, want die zit er niet helemaal omheen. Maar we gaan eens even tellen. Dus telt dus niet meer. 6 en 7. 7 sokken. Ik ben benieuwd of jullie het beter kunnen. Succes! Wist je trouwens dat er van deze challenges soms sommige echte wereldrecords zijn? Zo heeft iemand wel een keertje 28 wc-rollen bovenop elkaar gestapeld in een minuut. Ik zou zeggen, zoek ik maar eens op. Daarom is het altijd belangrijk om te filmen. Want als je filmt, kun je zien wat je hebt gedaan en hoe je jezelf kunt verbeteren. Wij zijn benieuwd naar jullie filmpjes, dus succes, zet hem op en stuur het op naar ons. Ook voor mensen met een beperking is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan sporten of bewegen, ongeacht leeftijd of beperking. Hoi, ik ben Elvie en ik ben Beweegcoach en ik heb vandaag voor jullie een paar leuke spelletjes bedacht. Bewegen jullie lekker met me mee? Zoals jullie hier kunnen zien heb ik een makkelijk spelletje bedacht. Probeer vooral creatief te denken door bijvoorbeeld een aantal flessen te pakken en zelf een lijntje te maken. We gaan nu bowlen met de bal en gaan proberen zoveel mogelijk flessen om te gooien. Hey! Naast het staan bewegen kun je natuurlijk ook bewegen bij de stoel of bij de rolstoel. Ik heb hier een aantal jongetjes of kegeltjes neergezet. Probeer zelf creatieve oplossingen te bedenken. Ik heb nu gekozen voor een aantal flessen en een dakgootbuis. Voor mensen
in een rolstoel die het wat makkelijker vindt om wat hoger te rollen, kun je deze oefening ook aan tafel doen. Het idee is om zelf te rollen of met begeleiding en via de dakgoedbuis het balletje tegen de kegels aan te gooien. Veel beweegplezier en denk vooral in mogelijkheden. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!